we laten vandaag zien dat iedereen kan sporten, of je nou een handicap hebt of niet. En we brengen vandaag onder de aandacht de Frieske sporten, het fieljep en het kaatsen onder andere. We laten sportverenigingen een sportwens indienen. En we staan hier vandaag voor de gehandicapte sport. En we staan hier bij de gehandicapten. Ik zie dat ze hier rond basketbal in binnen. Ja. Ben ze hier ook aan het kaatsen geweest? Vandaag zijn ze ook aan het kaatsen geweest. Ze hebben een muur geplaatst, muurkaatsen. En dat betekent dat je op zoveel verschillende plekken kan kaatsen. En het gaat ook nog een stuk sneller. Dus het is daardoor heel erg aantrekkelijk voor de jeugd om te gaan kaatsen. En fieljeppen, hoe mag je dat voorstellen bij mensen bij? Ja, fieljepper dat kunnen we inderdaad helaas niet aanbieden voor mensen met een beperking. Maar goed, er zijn heel veel andere sporten mogelijk. We laten vandaag het rolstoelbasketbal zien, maar je kan ook zitvolleybal doen. Je kan G-voetbal is een team, er kan rolstoeltennis. Dus er zijn een heleboel mogelijkheden en dat laten we vandaag zien. En een prutte reactie zo lang we hier bezig binnen? Ja, er was een heleboel drukte. En natuurlijk speelt het weer wel mee. We hadden een heleboel publiek. En een heleboel mensen die enthousiast in de rolstoel stapten om het een keer uit te proberen. En mensen streden om een goede tijd neer te zetten. Want wat ze konden winnen is een jaar lang gratis sporten voor iemand met een handicap. En daar is gewoon heel erg enthousiast op gereageerd. En het allerleukste, of tenminste dat vinden wij erg leuk, is een jonge man, Hetzer Hoekstra. Heeft zelf ook een beperking. En hij zette vandaag de snelste tijd neer van 16 seconden en 35,35 moet ik zeggen. En wie er nou al water dat onbesteding wordt? Nee, dat weet ik nog niet. We hebben hem wel een klein beetje warm gemaakt voor het zitvolleybal. Echt op regionaal niveau ook. En hij was fanatiek, hij was behendig. Hij had veel energie. Dus we hopen dat dat goed terecht komt.